Hele huizen van de midden, ja, de zinnen erbij. Prachtig waar, zo'n ze. Een goed stukje wind voor de scootjes, maar het wie het wel een wisselvallige dag. Want er waren nog een aantal pittige buien actief, vooral van de morgen. En ik van de midden kwam hier in de bui. Maar joen en vannacht, nou ligt het te droog te blijven. Zeker joen, maar de zinnen erbij. En vannacht hebben we een temperatuur om bij de 12 graden in het zuidoosten. Werd het wat langer opgeklaard, want zo'n 14, 15 graden in de kustgebieden. En in het watergebied zijn 16 graden. Daar is het vannacht heel bewolkt. En verder hebben we een zwakke ontmatige wind die uit zuidelijke richting komt, zuid-zuidwest. En die wind kan daar gewoon onhelje en vrij krachtig. En dat betekent morgen oorwaar. In een betierde maand is het misschien nog wel even droog, maar dan komen ze, de buien. Pittige buien. Misschien verderop in de provincie van mijn tonger, maar wist ben ik er net van. Wel wetter. En dan in de midden staan gewoon de droge perioden. Zeg maar, dat zult ze jou wel de midden wijzen. En letter in de midden en in de joentijd kan de zinnen erop plakken nog even terugkomen. En dan is het toch weer even wat droger. En dan is het net niet heel dal min waardig. De wind matig gewoon vrij krachtig, het westelijke richting. Ik denk in het kust- en watergebied krachtig. En dan fruitje. Nou, het waren op toonse, vrijdag sneeuw, zo'n 20 graden. En verder uit een trog buien, maar ik uit een trog zinnen. En dan blijft het wat gematigd simmerwaar. En dan hebben we het uit een trog hoor, ja, toch wel wie het waar. Maar ik denk dat het sneeuwt, maar ik man je warmer wordt. Een paar graden, maar dan is het wel simmerwarmte. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.